Er wordt in Wolvenga bekendgemaakt. Vandaag, 18 september, is er een boerenbruiloft in Berkenstede te Wolvenga. Om 2:30 trouwen Fijke Jellema, bruidegom 77 jaar oud, met Annie van Schaik. De bruid 75 jaar oud. Geeft het door, geeft het door. We moeten de immer ergens zijn, hè? Wij zijn vrij om als figurant op te treden voor het feest hier. Een hoogtepunt van het feest is de organisatie van een boerenbruiloft. En zo binnen wij de paar weken geleden. Hij is hier keurig aangekleed. We zijn goed en wel aangekleed. Zoals nu, die heel mooi was. En er staat een fotograaf klaar voor een fotosessie. En wij naar buiten hier in de tuin. Nou, dat viel er wel aardig. Viel er leuk, hè? Leuk, hè? En nou, een van die... Ja, Tanja weer het, hè? Die zei, nou, Fijke, dat is wel een kans, hè? Dus bij het weekend en ik denk, ja... Kijk je wat mooi? Ik vind het wel leuk, dit is het echt mooi. En ik naar Anita, ik heb Annie toen vragen, moest er maar met trouwen. En toen zei ze ja. Dat is wel, ja. Ja. Hartelijk welkom, cliënten, familieleden, vrijwilligers. Ook een bijzonder woord van welkom voor de ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente West-Stellingwerf. Zij is aanwezig omdat het bruidspaar, Fijke en Annie, hebben besloten om echt te gaan trouwen in Berkenstede. De aanleiding was dat er hier een boerenbruiloft zou zijn. En wij daarin de figuranten zouden zijn. Dat is de aanleiding. En omdat we toch al wat vage plannen hadden om eens een keer op een fiets naar het gemeentehuis om toch maar te trouwen. Omdat dat toch wel handig is met allerlei dingen die dan geregeld zijn. Dachten we, nou ja, Fijke kwam dus op dat idee om dan toch ook van die boerenbruiloft gebruik te maken en het echt te gaan doen. Maar het zou dus oorspronkelijk wie het idee een beetje op de achtergrond van we fietsen er een keer in en we maken er geen poppenkast van. Ja, en nou is dit het. Ja, dat is heel wat anders. Het is ook veel groter geworden dan ik gedacht had toen ik ja tegen hem zei, hoor. Fijke Jellema, neem je tot je echtgenote Annie van Schaik en ben je voornemens de plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Ik zie dat jullie willen kussen, maar helaas moet ik nog één zinnetje zeggen. Dan verklaar ik als buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente West-Stellingwerf dat u door het huwelijk aan elkander bent verbonden. Kussen mag. Thomas heeft voor het bruidspaar een geit meegenomen. Want natuurlijk zijn Fijke en Annie boer en boerin en daar hoort vee bij. Ja. For you are mine at last. Nou, dit is onze grootste. Dit is onze stiel KS43 uit 1947. En ja, je zei aan ze vroeger mij. Weegt zo'n 40, 50 kilo. Dus dat is heel wat ouder dan Tjinburg. Wij zijn van origine een van de oudste bedrijven van Friesland wat betreft biemverzwaring. Ooit ontstaan er op Bert Plaat, die had het opricht. En we hebben het nou sinds, ik denk dat wij het nog haast een 3 jaar hebben.
Dit is heel kort. Nou, hier is het al maar begonnen. Dit was hartstikke saai van vroeger. En die was steken. En die ga ik gerepareerd. En toen deed het bij. Ja, en dan heb je er één. En wanneer komt dan het moment dat je denkt van, goh, ik wil er meer hebben? Ja, later kwam. Later toen je kwam te werken, zei maar, zelf maar zijn en dan zei wie. Nou, dan komt dat oude denkje weer ergens uit de doos waaien. En dat was leuk, no? Nou, en dan kom je op internet gewoon zien. Nog oudere typen. Ja, en dan ben je er verzamelen. Ja, en hoe bijzonder is deze collectie? Ja, hoe bijzonder is deze collectie? Voor u is het bijzonder. En ik denk, als ik zei in de landen hier, dat er weinig geen mensen die zo'n grote verzameling hebben. In ieder geval in Nederland net. Dit gaat stiel ontwikkelen voor onder water en die is op lucht. En dit is wel een hele bijzondere zaak. Daar ben ik maar een peer van maken in opdracht van wat moet zeggen onder water te zeggen. Het kering draai ik de oorkant uit, zodat het zaagst naar voren gaat. Als je niks met een doekbril. Dus ja, dit is wel heel bijzonder. Ja. Het bijzonderste, denk ik, is dat we trekkers gaan verstielen. En er is er een die dat had. Het staat nou bekend dat dit de enige op de wereld. Dit was hun eerste prototype. En die was net goed. En ja, deze is opbleun. De rest is al weer veranderd naar de fabriek. En naar je motors krijgen. En deze stembleun. En dan heb ik begrepen dat de meesten van Stiel zelfs die lonen net niet is dat je maar in heen. Nee, dat klopt. Dat klopt. De vertegenwoordigers van Nederland en België en zo, die gaan al west. Die zijn dat kennen. Hij zei, die denken, nou, waarom erop? Als ze bij steken draait. Maar hij zei, je kan net in gaan. Nou, dan ben je best zin. Ja. En hij weet er nou. Mooi, nou ik wil een beetje een ziekte nemen. Ik denk dat het het goede woord is, ja. Ja, dit is echt een ziekte, ja. Besmetting. Ja, ja. Ik denk dat ze het zelf wel benemen is, ja. Maar dat is wel een zonneziekte. Ja. Krijg je er niks van, je? Nee. Valt daar.